Virussen, verschillende soorten virussen, kunnen zich schuilhouden in het lichaam voor best een lange periode, soms zelfs levenslang. Bekende voorbeelden zijn bijvoorbeeld het Epstein-Barr-virus, EBV, maar er zijn ook andere virussen, zoals bijvoorbeeld het koortslipsvirus, HSV, herpes simplex virus. Die kunnen zich lang ophouden in het lichaam. En in principe hoef je daar niet per se last van te hebben, maar je merkt dan, als je afweer wat minder wordt, dan opeens grijpen die virussen hun kans en komen ze weer boven. En dan kunnen ze symptomen veroorzaken. En het zou natuurlijk kunnen dat bij ME/CVS-patiënten of bij andere aandoeningen zo'n opleving van een virus de klachten zou kunnen veroorzaken. Darmmicrobioom is in algemene zin eigenlijk al heel erg belangrijk voor iedereen. Het darmmicrobioom zorgt ervoor dat onze stofwisseling goed functioneert. Het is heel belangrijk bij het afstellen van de afweer. In principe, als ons lichaam een bacterie ziet, dan ga je een afweerreactie starten. Maar in je darm, waar al die bacteriën zitten, die doen alleen maar goed werk. Daar wil je geen ontstekingsreactie tegen hebben. Dus het afstellen van die afweer is heel belangrijk. En je hebt de gut-brain axis, dus de communicatie tussen je darmen en je brein. Dus als daar verstoringen in plaatsvinden, ja, dan kun je allerlei soorten problemen krijgen. Zijn er afwijkingen of veranderingen gevonden bij ME/CVS-patiënten als je dat vergelijkt met gezonde controles? Ja, je ziet veranderingen. De vraag blijft altijd wel, is het oorzaak of gevolg? Is er iets anders fout gegaan waardoor het microbioom verandert? Of was het microbioom anders en heeft dat geleid tot de klachten? Hetzij direct, hetzij indirect als een van de risicofactoren die mensen net over die drempel helpt om ziek te worden. Het hormoonstelsel zou betrokken kunnen zijn bij ME/CVS en andere post-acute infectiesyndromen. Hormonen zoals bijvoorbeeld cortisol, maar ook testosteron en estradiol. Daar zijn allemaal afwijkingen in gevonden in ME/CVS en post-acute infectiesyndromen als je dat vergelijkt met gezonde mensen. De vraag blijft opnieuw, is het oorzaak of gevolg? Om een kausaal verband aan te tonen, daar zijn we nog niet. Maar het zou opnieuw weer een van die factoren kunnen zijn, een stukje van de puzzel die zou kunnen veroorzaken waarom mensen ziek zijn geworden. Kunnen post-exertionele malaise natuurlijk nog niet echt verklaren, maar we zijn wel wetenschappers. Dus we hebben daar natuurlijk wel theorieën, hypothesen noemen we dat, hebben we daarover. Een van die hypothesen voor post-exertionele malaise, die ik heb vanuit mijn onderzoek met auto-immuniteit, heb ik een beetje gecombineerd met het onderzoek van Rob Wust, die een inspanningsfysioloog is en kijkt naar het effect van beweging en inspanning op post-exertionele malaise. En een theorie die we hebben is een beetje als volgt. En dat is dat we antistoffen hebben tegen eiwitten of stoffen die vrijkomen na inspanning. Dus als je niet sport, dan kunnen die antistoffen eigenlijk aan niet zoveel stoffen binden in je lichaam. Maar zodra je gaat inspannen en je spieren worden actief en er is misschien wat spierschade of je spieren gaan stoffen maken die vrijkomen na de inspanning, dan kunnen die antistoffen opeens daaraan binden. En vervolgens krijg je daarna dus de ontstekingsreactie die je ziet, die de PEM zou kunnen veroorzaken. En dat zou ook een verklaring kunnen zijn voor het mechanisme dat PEM vaak bijvoorbeeld een dag later komt. Een vertraagd mechanisme. En dat vertraagd mechanisme proberen we ook in het lab na te bootsen door spiercellen te kweken, daar die antistoffen aan toe te voegen en te kijken of dat die spieren na verloop van tijd, bijvoorbeeld na inspanning, ook aangedaan worden. Er is een verband tussen allergieën en ME. Wat je vaak ziet is dat allergieën vaker voorkomen bij ME/CVS-patiënten. En dat wordt soms ook gekoppeld aan een specifiek syndroom. Dat heet MCAS, Mast Cell Activation Syndrome. Wat je vaker lijkt te zien bij ME/CVS-patiënten. Of dat direct bijdraagt aan de hoofdklachten is nog niet bekend. Het zou zeker wel kunnen dragen aan de klachten die patiënten hebben. Je zou het ook kunnen behandelen met bepaalde medicatie die we al hebben. Voor mij is het eigenlijk het belangrijkste dat het een indicatie is dat de afweer inderdaad ontregeld is. Een allergische reactie heeft ons lichaam eigenlijk om ons te verweren tegen bijvoorbeeld parasieten, maar je activeert het nu in afweer tegen iets wat helemaal niet zo gevaarlijk is. En dat zie je hier wel. Dus een ontregeling van het afweersysteem, eigenlijk net als met auto-immuniteit.